Dag vrienden, het is weer tijd voor een nieuwe wachter. Dit is Jaap Dieleman en ik open het woord van onze God met een heel bijzonder verhaal uit de Tweede Koningen, hoofdstuk 8 vanaf vers 7. Dit gaat over Elisa die bidt voor Hazael. Laat ik eerst het verhaal proberen te lezen en dan zal ik toelichten wat ik hiermee wil duiden. Want er zijn heel veel profetieën geweest over het tweede termijn van president Trump. En er is nog heel wat te doen. Als je naar de seculiere media luistert, dan heeft Biden al helemaal gewonnen. Maar voor degenen die een beetje beter op de hoogte zijn van alle feiten, die weten dat eerst alle stemmen in alle staten geteld moeten worden en een officieel rapportage moet gegeven worden. En dan wordt er door de Hoge Gerechtshof een finale uitspraak gedaan voordat de nieuwe president wordt aangewezen. En dat is nog steeds niet het geval, want er is gigantisch veel corruptie op de lijn. Maar de garantie dat Trump een tweede termijn zal gaan doen, hebben we vooralsnog niet. Waarom dit verhaal? Omdat ik hier een bijzondere parallel in zie, die ik wil duiden. En die ook helpt om te begrijpen dat soms profetieën schaduwkanten hebben die niet altijd direct zichtbaar zijn. Voordat ik het verhaal lees, laat ik eerst een schaduwverhaal noemen. Schaduwkant van het profetie. Zo was het Jona die naar Nineveh ging en de opdracht van God kreeg om te vertellen dat binnen 40 dagen de stad zou worden omgekeerd. Dit was het oordeel van God over de goddeloosheid van die stad. En we kennen allemaal het verhaal van Jona dat hij eigenlijk niet eens die boodschap wilde brengen. En iemand zei, ja, waarschijnlijk omdat hij was bang dat God toch genadig zou zijn en hij voor joker stond. Maar ik weet niet zeker of dat de echte reden is. Het zou ook gewoon kunnen zijn dat, want je moet je voorstellen, Perzië, want Mosul is Nineveh en dat ligt dus in Irak op dit moment. Maar moet je voorstellen dat je een Jood bent en dat je gestuurd wordt naar Khamenei, de president, ik weet niet of die nou zo heet, maar de president van Iran, om te vertellen dat Teheran binnen 40 dagen zou worden omgekeerd. Je kunt je voorstellen dat een Joodse profeet denkt, geef me portie maar een fikkie, maar ik ga dat niet doen, want ik word ter plekke gelinst door de moslims in Iran. En dat had ook de reden kunnen zijn dat Jona dacht van, nou, ik doe het niet en liep weg. Nou, u kent allemaal het verhaal, maar uiteindelijk werd hij door een grote vis opgeslokt. En toen ging hij uiteindelijk en predikte. En toen gebeurde er iets wat Jona niet verwacht had. En misschien, wat misschien ook nooit gebeurd was als Jona niet het oordeel had aangezegd. Dus hier zit je ook alweer met het humanisme in Europa, dat alleen maar zoete dingetjes worden gepreekt. Maar er komt ook een oordeel, lieve vrienden. Het aangename, ja, de zere en de dag der wraken. En hij kondigde de dag der wraken aan niet als een fatalistische mededeling waar helemaal geen ruimte meer in zat. Want toen God zag hoe Nineveh zich bekeerde, de koning riep een driedaagse vaste uit voor alle mensen en voor het vee van eten en drinken en hem te bidden dat God genadig zou zijn. En het raakte God in het hart en dan staat er in sommige vertalingen en het berouwde God en hij veranderde het oordeel in opwekking. En dat is ook nog steeds mijn stille hoop dat de ware profetie, ook de strenge profetie, ook de oordeelsprofetie mag leiden tot een stuk soberheid en besef van dat God gaat een keer afrekenen met alle goddeloosheid. Maar als we ons bekeren, is hij een genadegod. En dat was hij dus ook voor Nineveh. En nou, Jona was verontwaardigd, want nu stond hij voor joker. Hij had het oordeel gepredikt en genade was gekomen. Is het niet geweldig dat Jona was nu juist een goede profeet, omdat zijn profetie niet in vervulling ging,
Want de intentie van God is nooit verwoesting en vernietiging, maar veelde dat mensen zich bekeren en behouden zullen worden. En dat geldt ook voor jou als je nu kijkt. Ik zeg je, dit oordeel gaat komen over deze goddeloze wereld. En als je in zonde leeft en volhardt en God negeert en het allemaal naast je neergooit, dan komt er een dag dat je het oordeel zult oogsten. Je zult oogsten wat je gezaaid hebt. En dit zeg ik niet, dit zegt het woord van God. En ik waarschuw je. En waarschuwen is, als het ware, de waarheid aanschouwen en zien wat er staat te gebeuren. Nou, hier, dit verhaal nu. Terug naar twee koningen. Elisa kwam naar Damascus, terwijl Ben-Hadad, de koning van Aram, ziek lag. De koning was ziek en hij stuurde een gezant. En deze man heette Hazael. Toen hem meegedeeld was, de man Gods is hierheen gekomen, zei de koning tot Hazael: voer een geschenk mee, ga de man Gods tegemoet en raadpleeg door hem de Heere aldus. Zal ik van deze ziekte herstellen. Deze man wil natuurlijk graag genezen worden en hij had respect voor de man Gods. En hij stuurde een gezant Hazael naar deze man Gods, naar Elisa, om te vragen: ga ik dus beter worden of ga ik hieraan sterven? En hij deed nogal wat. Toen ging Hazael hem tegemoet en voerde een geschenk met zich mee. Moet je voorstellen, deze koning die wilde de gunst echt van de man Gods hebben. Allerlei kostbaarheden uit Damascus, een last van 40 kamelen. Poeh, dat is nogal wat zeg, 40 kamelen. Hij kwam voor hem staan en zei: uw zoon Ben-Hadad, de koning van Aram, heeft mij tot u gezonden met de vraag: zal ik van deze ziekte herstellen? Dus de vraag werd overgebracht naar de profeet. En Elisa zei: ga, zeg hem, gij zult zeker herstellen. En dan ineens zo'n hele tegenstrijdige reactie. Maar de Heere heeft mij getoond dat hij zeker zal sterven. Wat is het nou, herstellen of sterven? Het is heel verwarrend op het eerste gezicht. Maar het zal duidelijk worden als we verder lezen. En de man God zette een strak gelaat en hield het onbewogen tot verlegens wordens toe. Daarop barstte hij in wenen uit. En Hazael zei: waarom weent gij? En hij zei: omdat ik weet wat voor kwaad gij de Israëlieten zult aandoen. Het was de boodschapper, de gezant van de koning die gezonden was, die uiteindelijk het stokje zou overnemen en heel kwaad zou aanrichten. Wat voor kwaad gij de Israëlieten zult aandoen, hun vestingen zult gij met vuur verbranden, hun jonge mannen zult gij met het zwaard doden, hun zijgelingen zult gij verpletteren en hun zwangere vrouwen openrijten. Deze Hazael zou heel veel kwaad stichten. Dit was een slechte man. En toch, God had tegen Elia gezegd, de geestelijke vader van Elisa: zalf Hazael tot koning over Aram. Toen zei Hazael: maar wat is er dus? Elisa wist dat Hazael uiteindelijk aan de macht zou komen. En Hazael zei: maar wat is uw knecht die hond dat hij zoiets groots zou doen? En Elisa zei: de Heer heeft mij getoond dat gij koning over Aram zult zijn. Dat had hij al aan Elia laten zien. En Elisa had de opdracht om hem tot koning te zalven. Toen ging hij van Elisa weg en kwam bij zijn heer, dus bij Ben-Hadad. Deze vroeg hem: wat heeft Elisa tot u gezegd? En hij zei: hij heeft tot mij gezegd, gij zult zeker herstellen. Hij gaf het woord, dit is de wil van God, dit was het woord van God. Dit is Gods gedaan, maar God weet ook wat er in het hart van mensen is. En dat lezen we dan. De volgende dag echter nam hij een deken, doopte die in water en spreidde die over het gelaat van Ben-Hadad, zodat hij stierf en Hazael werd koning in zijn plaats. Hij zou genezen zijn als hij niet vermoord was. Gods weg was genezing, maar Hazael met zijn slechte beweegredenen die de macht wil grijpen, had de zieke koning op zijn ziekbed gedood. En waarom haal ik dit verhaal aan? Er zijn talloze profetieën dat Trump zou winnen. Maar wat zien we nu gebeuren?
We zien dat er zo gemanipuleerd is. En lieve vrienden, je hoeft mij niet te geloven. Doe maar zelf onderzoek. Er wordt talloos bewijs gevonden van corruptie tot in de hoogste regionen. En er wordt nu gevochten als leeuwen voor gerechtigheid. Maar de vraag is, met deze corrupte wereld, corrupte rechters, corrupte media, die Biden tot overwinnaar verklaart en alle eerlijke wetenschappelijke en juridische onderzoeken proberen in de doofpot te stoppen. Zoals de Bijbel zegt, zij proberen de waarheid in ongerechtigheid ten onder te houden om naar de macht te grijpen, om Trump niet aan de macht. Gaat dat lukken? Het lijkt er bijna op als zoals Hazael gesmoord is. Ben-Hadad gesmoord is. Zo wordt nu ook de overwinning gesmoord in de corruptie van de democratie, de zogenaamde democratie van Amerika. En hij wist het, hij zou sterven. Ook al had hij geprofeteerd, gij zult herstellen, maar hij heeft mij getoond dat hij zeker zal sterven. Ik weet niet zeker of de gerechtigheid het zal winnen en de waarheid het zal winnen. Ik weet één ding, wie er ook wint, God heeft het wel toegelaten, maar dat wil niet zeggen dat hij erachter staat. Het wil ook niet zeggen dat het zijn woord is en dat het zijn plan is. Maar degenen die deze duistere weg bewandelen, zijn erop uit om naar de wereldmacht te grijpen. En het is inmiddels evident, als er één president is die de luis in de pels is, die gewoon de spelbreker is van de deep state, van de wereldmachten, om naar één wereldregering te grijpen en de economie te vernietigen en de hele wereld te vaccineren. Lieve vrienden, net weer een heel rapport gelezen van de PCR-testen. Inmiddels is het over. Ik zal trouwens een linkje in de tekst zetten. Het is overduidelijk. Er klopt helemaal geen ene moer van die testen. Er wordt genoemd besmettingen, maar dit wordt gedaan. Want dit is ook al in de agenda van de Rockefellers. En of je me gelooft of niet, en of je me een complotdenker vindt of niet, ik lap het aan mijn laars. Ik trek me er niks van aan. Ik daag je uit om zelf onderzoek te doen. En ik zeg je, en ik ben geen profeet, maar ik zeg je, januari, februari, er komt een derde lockdown, er komt een nieuwe golf van doden, er komt een nieuw virus, COVID-21 in plaats van 19. Er zullen nog meer mensen sterven. Dit is allemaal gepland door de duivel en de duisternis, lieve vrienden, met het doel om naar de wereldmacht te grijpen. Maar heb goede moed, want degene die uiteindelijk alles onder controle heeft, is de levende God. En deze Hazael is een beeld van de duivel. En wat doet hij dan? Dat staat hier. Wat doet hij? Hij zal de vestingen verbranden, jonge mannen met het zwaard, zuigelingen verpletteren. Als ik denk aan de abortus, zwangere vrouwen openheid, dood en verderf zaaien. Luister vrienden, achter alle politieke poppetjes, want het zijn eigenlijk alleen maar poppetjes. En of ze nou Gates heten, of Klaus Schwab, of je het nou noemt het World Economic Forum, en het RIVM, of de World Health Organization, de Rockefellers, de Rothschilds, enzovoorts. Dat zijn eigenlijk alleen nog maar puppets on a string. De uiteindelijke man die aan de touwtjes trekt, is niemand minder dan Satan, de overste van deze wereld. En het mysterie der goddeloosheid is reeds lang in werking. En wacht op het openbaar worden van de man der goddeloosheid. En waarom kan ik daar zo rustig onder zijn? Het goede nieuws is, die man der wetteloosheid, daarvoor wordt de weg bereid door het mysterie der wetteloosheid. De wereldwijde lockdown en nu ook de mondkapjes, idioterie, slecht voor je gezondheid. Iedere dokter weet dat, maar het wordt gewoon gepusht. Hebben onze regeringsleiders nog wel verstand? Zoeken zij wel het welzijn? Het zijn misdadigers tegen de mensheid. Maar zij zijn ook alleen maar poppetjes. Zij zijn marionetten in de hand van Satan, de overste van deze wereld. Maar het goede nieuws is, die man zelf, de overste, kan niet komen.
voordat de weerhouder is weggenomen. En lieve vrienden, gij weet thans wel, zegt Paulus in de 2e Thessalonicensebrief, wat hem weerhoudt, totdat deze uit de weg genomen is. En dan komt hij om zichzelf te openbaren. Wat weerhoudt verderf, de verderver? We weten allemaal, zout houdt verderf tegen. Daarom wordt de haring gepekeld, of de vis gepekeld. En licht houdt de duisternis tegen. En wat zegt Jezus nu in zijn woord? Gij zijt het zout der aarde. Gij zijt het licht der wereld. Het is die, ja, ik zou bijna zeggen door de ogen van de duivel, vervloekte christenen. Die vervloekte christenen, die christenen, die houden mij tegen. Dat klopt. Wij houden de duivel tegen, want wij zijn het licht en wij zijn het zout. En wat zegt dezelfde Bijbel? Als het licht geen licht meer is en als het zout geen zout meer is, dan zal het verderf gewoon kunnen toeslaan. Ik kreeg vandaag eigenlijk maar net een mail van een oude vriend van, nou, 80, 90 jaren. En die schrijft aan mij dat hij bemoedigd is door mijn boodschap in Nieuwegein. Ik zal daar ook een linkje van plaatsen hieronder. Het is geen tijd meer om te wandelen in het midden. Het is niet meer de tijd om een beetje in het midden te blijven hangen. Laten we bidden dat vele kerken in Nederland niet in de Laodicea gebeuren vervallen. Het is niet tijd om lauw en halfslachtig te zijn, maar stelling te nemen. En dan zegt hij verder, sinds die tijd werd ik bepaald het COVID gebeuren. Bij de teksten die je in de preek in de bazuin aanhaalde, 1 Petrus 4 vers 7. Het einde aller dingen is nabij gekomen. Kom tot bezinning en word nuchter, opdat gij kunt bidden. En ik haalde ook Johannes 1 vers 18 tot 20 aan. En 1 Petrus 5 vers 6. Zoek zelf maar even op. En dan staat er, word wakker, wees waakzaam en bid. Lieve vrienden, ik word bemoedigd door dit mailtje van oude vrienden. En ik ga er ook zeker mee door. Ik laat me door niets de mond snoeren, lieve vrienden. En luister, als iemand mij de mond zou snoeren, hoor dan wat ik zeg. Het bloed der martelaren is het zaad van de kerk. Zo is het altijd geweest. Zo zal het altijd zijn. Zo zal het ook zijn straks. Wanneer mij de mond wordt gesnoerd. Wanneer ze mij willen wegcensureren van de sociale media. Lieve vrienden, je kunt de boodschapper doden. Maar de boodschap gaat gewoon door. God heeft andere. Voor elke boodschapper die wordt gedood en het zwijgen opgelegd, staan er 10 andere op. En ik hoop dat jij er één van bent. Ik hoop dat jij je laat inspireren om niet te zwijgen. En Gods woord zegt ons ook duidelijk, wees niet bang voor hen die het lichaam kunnen doden, maar je ziel kan verderven in de hel. Lieve vrienden, ik ben niet bang om te sterven, want mijn zonden zijn al geboet aan het kruis van Golgotha. Jezus stierf voor mij en wat nog meer is, hij stierf ook voor jou aan het kruis. En als jij je leven aan hem overgeeft, dan ben je geborgen in de handen van God. En niemand kan je raken zonder zijn toestemming. Dan ben je veilig in de handen van Jezus. Als ik denk aan de eerste martelaar in de geschiedenis van de kerk, Stefanus, een eenvoudige man. Toen hij gestenigd werd, zag hij Jezus staan. De Bijbel zegt, Jezus zit aan de rechterhand van de Vader. Maar toen Stefanus werd gestenigd, toen stond Jezus op. En hij zag hem in al zijn heerlijkheid. Stefanus zag niet de stenen, hij zag God. En hij werd opgenomen in de heerlijkheid. En ze dachten daarmee de kerk te vernietigen. Wat gebeurde er? De man die bijval gaf en de boel aanspoorde om dit te doen, Paulus, die werd zelf gepakt op weg naar Damascus. En ik weet zeker, er zijn mensen die moeten niks hebben van mijn boodschap. En God heeft jou op het oog en hij gaat je arresteren. Je zult niet los kunnen komen van deze boodschap. Want God wil jou winnen voor zijn koninkrijk. Het beste koninkrijk wat gaat komen. En het goede nieuws is dat naarmate de duisternis toeneemt, we weten dat de komst van Jezus extra dichtbij is. Net zo goed als Sinterklaas voorafgaat aan kerst, zo is de komst van Jezus gaat vooraf aan de antichrist. De komst van Christus gaat vooraf. En dan bedoel ik niet zijn komst op de Olijfberg, want dat is pas aan het einde van de grote verdrukking. Maar zijn komst gaat vooraf
in de opname van de gemeente, dat mysterie. Enfin, als je denkt, wat is dat allemaal, dat weet ik niet. Kijk naar de linkjes en naar de boeken. We hebben een prachtig boek over de opname geschreven. De gezegende hoop van zijn terugkeer die aanstaande is. Goed, hiermee wil ik deze boodschap eindigen. En als je Jezus nog niet kent, bid dan dit gebed met mij mee. En zeg maar, Heer Jezus, ik heb dit gehoord. Ik wil bij u horen. Ik wil niet bij de duivel horen. Ik wil bij het licht horen. Ik wil het zout der aarde zijn. Vergeef mij, red mij, reinig mij. En neem mijn zonde weg en kom in mijn hart, Heer Jezus. Als je dat oprecht bidt en je meent het, zal hij in je leven komen. Want God laat geen ene bidden staan, ook jou niet. Dan vergeeft hij je. Dan krijg je deel aan het eeuwig leven. Goed, hiermee eindig ik de boodschap. Maar ik heb nog een prachtige mededeling, lieve vrienden. We hebben een magazine geschreven. En dat gaat verspreid worden. En wij willen het verspreiden in heel Nederland. Maar goed, het is een enorme klus. Het is een enorme onderneming. En de eerste 750.000 worden binnenkort gedrukt en verspreid in Groningen, Friesland, Drenthe en de polders, de Flevopolders. Bid ervoor, dat gaat gebeuren tussen kerst en oud en nieuw. Dus, en dat zit dan in die reclamepakjes, weet je wel, die plastic zakjes met allerlei folders. En daar zit dan een bijzonder cadeautje in voor iedereen na de kerst. En ik zou willen zeggen, gooi de pakje niet weg, open het en speur daarna, want daar zit een prachtige boodschap in voor elk mens. En ik hoop dat vele duizenden Nederlanders nog een keuze voor Koning Jezus zullen maken voordat hij terugkomt op de wolken en wij hem tegemoet zullen gaan. Informatie, hoe je daarbij betrokken kunt zijn, want het is een enorme, ook financiële uitdaging om de rest van Nederland ook te bereiken. Want de eerste lichting kost ons al een bijna 80.000 euro of misschien zelfs iets meer. Maar goed, we hebben dat ervoor over. En wil je meedoen, ook om de rest van Nederland zo snel mogelijk met deze boodschap te bereiken, kijk dan ook even hieronder naar de linkjes. Brievenbusactie. Je kunt meehelpen sponsoren om dit goede nieuws wereldwijd te maken. En we hopen nog vele te bereiken met dit goede nieuws. Bedankt opnieuw voor het kijken en tot de volgende keer. God zegen.